Dankjewel, Schutter. Leuk je kijkt naar de korte weekhoroscoop van de Mandala. En deze week is het voor week nummer 10. En dat is van maandag 8 maart tot en met zondag 14 maart. Staan de kaarten schudden te kijken wat deze week voor jou gaat brengen. Dan lijkt het boogschutter alsof deze week een week is die eigenlijk een beetje van alles kan hebben. Alsof er een stuk is wat heel veel warmte en liefde kan brengen, maar er is ook een stuk waar je heel erg over twijfelt. Er is een bepaald bericht gekomen waarvan je misschien niet helemaal weet wat je er nu mee aan moet. In eerste instantie heb je het gevoel van yes, eindelijk, hè, het is zover. Maar het lijkt alsof er misschien nog wel een addeltje onder het gras zit, of eigenlijk ineens toch een bepaalde andere kans misschien nog gaat komen, waardoor je er weer gaat nadenken: wat moet ik nu eigenlijk gaan doen? Deze week gaat zeker momenten hebben dat je ontzettend gelukkig gaat voelen, maar het kan ook een stukje erbij hebben van dat je niet helemaal weet waar je nu eigenlijk heen moet gaan en dat ook een besluit misschien nog beter iets uitgesteld kan worden en dat je gewoon mag genieten van de momenten die er op dit moment zijn. Dit was weer de korte weekhoroscoop. Ik hoor natuurlijk heel graag wat je ervan gevonden hebt. En ik wens je sowieso een super fijne week.